Zanger Rob Reiners uit Roermond die trad net als veel collega-artiesten tijdens de lockdown op in verzorgingstehuizen. En hij merkte dat lang niet alle bewoners live konden meegenieten van die optredens. En dus bedacht hij Zuid zingt Tieke zingen. Een muziekprogramma van bijna een uur dat je kan afspelen waar en wanneer je maar wil. Goedemorgen Rob. Goedemorgen Jolien. Ja, allereerst, wie wordt het voor dich? Optreden voor de oudjes? Ja, natuurlijk, zoals altijd is het ontzettend leuk om überhaupt op te mogen treden. Dat is toch een van mijn grootste passies. Maar er komt toch ook een keerzijde. Want wat zoals zei, er zijn lui die aan hoes gekluisterd worden. Sommigen zelfs aan bed gekluisterd. En die kosten niet naar buiten om te genieten wat entertainment kosten niet tot bij de raam komen. En zo is die idee vanuit het stukje cultureel ondernemerschap eigenlijk ontstaan voor Zuid zingt. En vertel eens, wat is dat dan voor een muziekprogramma? Ja, het is een muziekprogramma wat ontzettend breed is getrokken eigenlijk. Het is voor gans Limburg. Limburg is altijd goed voor mij geweest en ik wil graag het teruggeven aan Limburg. En in dit geval specifiek even voor de oudere doelgroep. Alhoewel het ook geschikt is voor de jongere doelgroep. En het is inderdaad, was een uur lang genieten van een van de beste klassiekers eigenlijk uit de Limburgse muziek. En dat is aangevuld met fantastische beelden, in dit geval van Ramon. En af en toe ook nog andere beelden ertussen, maar die moeten mensen zelf maar bekijken. Ja, en het staat dus op YouTube. Dus iedereen kan dat gewoon aanspelen, gratis en voor niks. De verdienst er ook weer niks aan. Dit is gewoon een cadeautje van dich aan Limburg. Het is van ons allemaal een cadeautje. Ook van de medeproducent Peter Willems. En natuurlijk ook van de muzikanten Ben van Daal, Casper Heuvelmans, John Wassen. Maar ook absoluut van Guido Naus, van Guido Filmt. Die heeft zich echt de pleuris gewerkt om fantastische beelden te maken. Die lopen naadloos over van vroeger en doen dit. Dat is echt waanzinnig gedaan. Laten we even gaan luisteren. We hebben een fragmentje klaargezet. 3 liedjes die Sue zingt. Yes. De klokken van Limburg mijn land. Loeiende klokken versterken de pijn. Edelweiss, every morning you greet me, small and white, clean and bright. You look happy to meet me. Laatste keer daar in dat kleine café aan de haven. Daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Ja, Rob, heel divers. Wie heeft ze de keuze gemaakt? Dat wordt nog heel lastig. Er is veel fantastische muziek geschreven. Niet alleen Limburgs, maar zoals je hoort. Ook Engels en ook Nederlands. Dit wordt eigenlijk een doorsnee van liedjes die ik ontzettend heerlijk vind. En in de loop van de jaren dat ik dukker heb mogen optreden voor ook de Eierelu. Ja, zijn dit liedjes die altijd goed zijn aangeslagen. En die Limburg breed, provincie breed eigenlijk altijd wel aanslaan. En het idee is nu dat zoveel mogelijk jullie dat muziekprogramma weten te vingen. Dus stel ik voor, ik ga straks bij mijn oma op bezoek. Of ik werk in een verzorgingstehuis, dan kan ik door dat programma opzetten op YouTube en dan kunnen we allemaal met gaan zingen en met sjoenkelen. Dat is het doel. Dat is het punt, inderdaad. Gang heel simpelweg naar YouTube, tik in Zuid zingt en de eerste hit, dat is het volledige programma. En ik zal ook zeker zeggen van deel het, absoluut, deel het. Want wie heller dat voor wie beter dat verdelen, wie krachtiger dat Zuid ook zingt natuurlijk. Rob, je bent een jonge gast, 20er. Heb je een jazz-achtergrond. Ja, zou je zich kunnen aanvragen van, goh, waarom is dat nu leuk voor zo'n jonge gast? Steeds in het leven in een rokerige kroeg moeilijke jazznummers te zingen. Nou, vind ik ook leuk. Daarom mijn passie is optreden en cultureel ondernemen. En dit hoort er ook zeker bij. Wat we nu gewoon hebben gedaan, is vanuit het cultureel ondernemerschap gekeken van, oké, wat kunnen we in deze tijd van toch nog het beperkingen doen? En wie kunnen we in dit geval de eigen doelgroep, de kwetsbare doelgroep, toch gaat leveren, gaat bedienen. En zo hebben we voor Limburg en bijzonder Remon dan dus geluid en beeld gegeven. Ja, mooi. Wordt het lastig trouwens om deze productie te maken in tijden van corona?
Het wordt pittig. We hebben alle 4 de muzikanten hebben het toes apart moeten opnemen. En dat is toch wel eens lastig. Dat is toch wel, dan merk je de meerwaarde van het samenspelen. Maar ook voor Guido, voor het filmwerk wordt het toch wel pittig om het allemaal te doen. Alles moest op afstand en we moesten op afstand communiceren. Dat we precies willen. Maar ook Marianne Smitsmans en Ger Koopmans, die hebben we allemaal op afstand moeten vragen of ze alsjeblieft een filmpje willen opnemen. Maar alles is uiteindelijk goed gekomen, gelukkig. Ja, mooi. En wie is het weer met techno in deze team? Want ja, de optredens zijn toch minder, denk ik. Daarom hebben ze ook tijd om dit soort dingen te doen. Redt ze het een beetje? Absoluut, ja. Dat is het mooie aan dit soort dingen. Je probeert toch altijd de silver lining te vinden, om het zo maar te zeggen. En dan geeft ze, vanuit een stukje creativiteit en ondernemerschap, geeft ze dan kijken naar mogelijkheden en niet zozeer naar beperkingen. Doe blieft positief. Altijd positief. Zeg, trouwens, Jolien, het is super dat ik weer op de radio mocht zien, hè, dankjewel. Maar L1 heeft ook tv, toch? Absoluut. Ja, wat voor L1, dit is prachtig om genoeg te zijn. Heb je die beelden al eens gezien? Nou, als je ze nog niet hebt gezien, L1, bij deze van harte uitgenodigd, zend het uit en help ons met dit te verspreiden. Dankjewel Rob. Zet genoteerd. Kom voor op terug. Voor nu verwijs ik iedereen naar onze website. Daar staat de link namelijk naar het muziekprogramma op YouTube. Zuid zingt, Tieke zingen van Rob Reiners. Dankjewel. Heel erg gezond. Dankjewel.